verrassing. Jullie zijn genomineerd voor een Visit Limburg Award. En kijk Amai. eens, ik heb een lekkere flyby. Oh, dat is goed nieuws. Wat denk je, kun je die ergens lekker opeten? Zeker, kom maar naar de tuin. Zo, Nancy en Jordi, de Floref. Vertel eens, wat doen jullie hier juist? We zijn een B&B en wij proberen van het arriveren tot het uitchecken eigenlijk de mensen een totaalbeleving te geven. Waarom zouden ze op jullie moeten stemmen? Ik denk, wij doen alles zelf. Ze mogen ook alles vragen. Wij proberen echt er alles aan te doen om hun zo goed mogelijk het hier te laten hebben. De mooiste reacties die wij krijgen is altijd een stukje thuiskomen hier. Kijk, daar proosten we op.